Is dit de nieuwe midget golfbaan van Maastricht? Ja, dit is een nieuwe baan, ja. De golfbaan de Groene Loper. Ja. Maar hoeveel holes heb je eigenlijk? We hebben 6 holes, maar we gebruiken er maar 5. Die zien verdeeld door de ganse stad? Ja, hoeveel zien de holes? Ja. En mevrouw, die worden eens. Ja, je hoeft dus niet meer naar Sint-Pietersberg om te gaan midget golfen. Het kan nu gewoon overal. Het is een mobiele baan. Je kunt ook reserveren, dan komen we naar je toe. Ja? Dus, je hoeft het maar te zeggen. Ik doe dan bellen. Oh. Dat ging naar het look van Maastricht, van de moer. Ja, maar dat is ook het belangrijkste, het look van Maastricht. Daar is ze het allemaal voor. Ja, weet je, dan weet ik, ze moeten nog 3 auto's zich maar niet te goed worden.